Welkom bij een nieuwe SimCity. Voordat we beginnen, mogen jullie eerst genieten van een hele mooie cinematic van Bijenstad. Goed en welkom bij een nieuwe SimCity en welkom terug naar de hoofdstad. We zijn er weer. Hartstikke gezellig. Hey. Vorige keer hebben we gezien dat de stad werd aangevallen door enge zombies en dat soort beuk. En we zijn weer veilig. De zombies zijn dood gegaan door de zon. We hebben een stukje verder gebouwd aan de universiteit. Die is ook alweer lekker groot aan het worden. Kijk dan, lekker mooi. En al bijna weer 2000 studenten die daar naar school gaan. Dus dat betekent weer bijna een nieuwe school erbij. Dus gaan we daar even voor zorgen dat we dat nog dat we dat krijgen. Dus ik ga even hier nog even een woonwijkje bouwen, denk ik. Want hoe meer mensen naar de school moeten, natuurlijk. Lijkt mij best wel logisch. Even hier een grotere weg maken, helemaal die kant op. Dat is het einde van de stad al. Die weg kan ik natuurlijk ook nog hierheen laten lopen als ik wil. Maar ik weet, wordt er nou gewoon gebouwd? Oh, dat zijn automatische beuk. Dat is altijd vet handig. Kugger de kug. Dat kan niet, dat zie je toch ook wel, Bram. Gaan we hier even wat huisjes bij. Veel vraag naar industrie, zie ik ook. Gaan we daar ook even voor regelen, denk ik. Nee, daar wil ik geen huizen, dat is voor de universiteit. Gaan we even industrie erbij plempen. Daarvoor hebben we dit mooie park hier. Dus dan gaan we hier even verder heen bouwen. Wat is dat dan? Wat is dit? Woont daar serieus gewoon iemand? Wat is dat? Ik praat te zacht, denk ik, maar oké. We gaan deze kant op. Pak dat ding. Ik weet niet wat het is. We gaan lekker deze kant op bouwen. Deze kant op. Deze kant. Deze kant. Zo. Deze kant. Waarom kan ik daar niet heen? Oh ja, er zit die windmolen natuurlijk. Die windmolen zit in de weg. Pak jouw windmolen. Schuif uit. Nou, als er nou niet genoeg industrie is, dan weet ik het ook niet meer hoor. Is goed zo, denk ik. Hoeveel hebben we nu? Nog niet genoeg. Dan gaan we even wachten. Die wordt lekker gebouwd. Er ontwikkelen zich geavanceerde industrieën in de stad. Slimme sims ontwikkelen nieuwe technologieën die het leven makkelijker maken. Wow, nice. Waar dan? Hier zeker. Ja, hier worden mooie nieuwe dingen gebouwd ofzo. Ergens. Ja, kijk hier. Wow. Dit is hier wel fucking druk. Niet normaal. Het is ook lekker druk bij de universiteit. Zo. Misschien moeten we even een nieuwe studentenhuis erbij plempen. Want hoe meer studentenhuizen, hoe meer studenten. Dit is de laatste, want meer kan er niet meer bij. Gaan we ook nog even een voetpad hieraan verbinden. Lekker makkelijk naar de universiteit. Dan komen we wel lekker dichtbij bij die 2000 studenten. Dan kunnen we weer een nieuwe school erbij plempen. Hier hebben we ook nog allemaal ruimte om te bouwen, zeg. Man. Wat ik ook nog wil hebben is dit. De recycling. Nee, rioolwaterzuivering. Dan hoeven we die andere meuk niet meer. Dus daar gaan we ook even voor sparen. Kijk, hebben we nog een puin? Helemaal niks. Netjes. Het gaat lekker met de Bijenstad, hè? Net zo goed als met Hoofdstad, denk ik.
Nou, ik denk ongeveer hetzelfde. Gaat echt goed. We hebben alleen geen expo, maar ik denk dat ik die ook niet nodig heb hier. Misschien dat ik hier gelijk voor het pro-stadion ga, die hele grote. Even kijken hoor. Stond hier ook alweer. Hier toch, stadions. Pro-stadion, die is super groot, maar ik denk dat het wel een leuke investering is voor ons, voor onze stad. Processorfabriek. Dat zou ook kunnen. Maar ik weet niet of wij dat kunnen doen. Maar dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Ik ga gewoon lekker verder met bijstad. Nee, we gaan. Ik denk dat het voor het pro-stadion gaat binnenkort. Ik denk dat dat wel een goed idee is. Dan hebben ze nog een vraag naar woonwijken. Is heel klein. Vraag naar commerciële shit is klein. Dus helemaal niks. Industrie vraag is ook klein. Het gaat lekker, jongens. Het gaat heerlijk. Het gaat heerlijk met het stadje. We doen het echt goed. Kunnen we alweer een nieuwe bouwen? Bijna. Ik ga nog even hier nog een woonwijkje ernaast bouwen. Of zal ik deze grote weg nog verder deze kant op doen? Nee, hè? Nee, ik denk het ook niet. Maar ik ga hier wel een andere drukke weg maken. Deze kant op. Ik ga hier langs. Naar het industriegebied nog. Ik denk dat het allemaal leuk is. Nou, hier nog wat. Nee, niet hier. Hier. Hier wat woonwijkjes plaatsen. Ik denk dat het mooi is. Die huisjes niet weggaan, dat is zonde. Zo, mooi man. Zet maar die kant op. Kunnen daar ook nog wat huisjes plaatsen. Niet genoeg winkelaars met een gemiddeld inkomen. Dan moeten wij dus gemiddelde parkjes bouwen. En dat is deze. Dan bouwen die hier. En hier. Dan komen er wat grotere huisjes met gemiddelde inkomens. Super handig. Ik had ook nog zo'n ding. Het recyclingcentrum. We willen er nog zoveel hebben. Dus zal ik even kijken bij de universiteit. Dat zal nu wel goed zijn, denk ik. Nee, nog niet. Ik moet even een dagje wachten. Nog één dag. Nog één dag. En dan ga ik hier nog wat huizen bouwen, denk ik ook. Helemaal deze kant op. Daarheen. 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 Hier een weg doorheen. Helemaal hartstikke mooi. Hartstikke scheef. Wat gaan we hier? Hier is een beetje leeg. Dus ik denk dat ik daar ook een parkje ga bouwen. Groot park. Kijk aan. Mooi man. Schiet wel aardig op hier in de bijstad. Kijk dan, hoge gebouwen al. Hartstikke mooi. Oh, upgrade. Upgrade van dinges is beschikbaar. Bam. Je ziet niks veranderen, maar we hebben een upgrade. Dus we kunnen een nieuwe afdeling bouwen. En we hebben nog maar één afdeling te gaan. En dat is deze. Afdeling financiën. En dan hebben we ze allemaal. In de hele dinges. Dus die zet ik daar neer. Dan hebben we ze allemaal. Toch? Ja. Gaat overal bij. Nice. Ga ik ook naar... helikopterplatform neerzetten ergens. Daar. Nu kan ik lekker met de helikopter vliegen. Als burgemeester. Nu hebben we dus alles. Alles wat we willen. Alle dingen van het gemeentehuis. Ja. Nu kan ik dus... waar is het geld? Hier is het geld. Per... hoe noem je dat? Inkomen van mensen kan ik de belasting omhoog zetten. Dus deze rijke mensen, die kunnen wel wat omhoog. Vind ik. En deze mogen ook wel één omhoog. Zo is wel goed, denk ik. Iedereen blij, hartstikke mooi. Ik ga eens even kijken. We moeten er 2000 halen. Oh, dat gaan we wel halen. Dat gaan we wel halen, denk ik. Moet lukken. Ik ga even opslaan. Weet me nooit. Spel opslaan.
is hier donker. Al die fabrieken, joh, die maken vieze luchtjes. Pa. Ja, dat hoort erbij, hè. Bij een stad. Nou, die kant staat helemaal vol met meuk. Dus we moeten nu hier verder bouwen. Maar we moeten wat ruimte overhouden voor grote gebouwen. Dus ik denk dat we daar even niks gaan bouwen nu. Hier is ook nog wat over. Hier zouden we op zich ook nog wat huizen kunnen neerzetten. Deze kant op. Langs de universiteit. Sluiten we die gewoon daarop aan. Kunnen we hier op zich wel wat huisjes plaatsen. Kijken of mensen hier wel willen wonen. Hier misschien wel. Maar daar denk ik... Oh ja, daar wordt ook gewoon gebouwd. Oké. Hebben we het gehaald? Nog niet. De brandweer heeft... Misschien moeten we een nieuwe brandweerkazerne bouwen. Die gespecialiseerd is in bepaalde branden. Deze grote, die hebben we nog niet. Ik denk dat we dat gaan doen. Gewoon nu. Dat we die ongeveer in het centrum neerplempen. Daar. Dat is wel een goeie. Dan kunnen we namelijk uitbreiden op speciale grote dingen. Op branden die in een chemisch fabriek branden ofzo, weet je wel. Dat is wel heel erg handig. Kunnen we al? Nog niet. Jammer. Het schiet niet echt op zo. Ik wil een nieuwe school bouwen bij UB. Ik wil een technische hogeschool hebben. Want dan kan ik dus ook speciale brandweerauto's bouwen. En mijn mobiel zegt weer bliep. Weet je wat we dan doen? Dan pakken we de mobiel. Dan gaan we even kijken wat het is. Oké, het is Mart. Die heeft iets belangrijks te zeggen. Dan ga ik zo maar naar kijken. Geluid uit. Zo, ik ben aan het opnemen, Mart. Jongen, dat weet hij toch ook wel. Dat heb ik net tegen hem gezegd. We hebben een verlaten gebouw, deze hier. Hoppa, weg mee. Ik duld geen verlaten gebouwen in mijn stad. Hier is een smiley. Hallo burgemeester, vind je uitstekend werk verricht. Als je nog hoger waarderingscijfer behaalt, krijg je een cadeautje van ons. Ga je de uitdaging aan? Natuurlijk ga ik die aan. Bouw je droomwoning. Oh, die villa, natuurlijk. We kunnen zo'n villa bouwen zo meteen. Over een tijdje. Fucking vergeld, man. Moet ik ermee? Oh ja, we kunnen natuurlijk nu deze speciale... Deze riolering kunnen we bouwen. En waar werkt die? Precies. Die wil ik daar. Want nu kan ik deze... Lamp weggooien. We hebben er nog meer, toch? Even kijken hoor. Riolering. Daar staat er nog één. Hier staan er ook nog twee. Die. Ja. Die. Ja. Hebben we er nog meer? Ja, nog? Nee. Die zijn allebei weg. Oké, nice. We hebben alleen die. Mooi. Dat is veel schoner namelijk. Die maakt het water schoon in plaats van dat het vies wordt. Drinkwater. Dat is super handig. Wat kunnen we nog meer? Water hebben we. We hebben zo'n waterding toch hier? Ja, water. Afval. Deze moeten we. Recyclingcentrum. Dat is super schoon. We hebben mensen die echt tevreden gaan zijn over ons. Dat is wel een goed idee. Dat is, hebben we bijna, zie ik. Dat hebben we nu. Dan gaan we die ook gelijk even bouwen. Gewoon like hier. Lamp. Die mensen worden dan niet blij. Dan moeten we daar even mensen weer blij maken met een park. Zo. Zijn ze nou weer blij? Zijn ze weer blij, zie ik. Alles werkt, dat werkt. Geen gerijke goederen, productie ligt stil. Nee. Een samenpunt legeer ik een. Metalen, die hebben we nog niet. Niet genoeg simdollars. Oeh, dat gaat heel... Oh, met die recycling ding kunnen we dingen recyclen, dat is logisch. En met die dingen kunnen wij de processorfabriek beginnen, geloof ik. Geloof ik, dat weet ik wel zeker. Dat is wel een nice idee. Fuck yeah. En nu, hoe zit het met deze? Steeds niet.
Man. Het schiet er mooi op hier in Bijstad, mensen. En ik vind dat we de volgende keer weer verder gaan in Bijstad. Dus, vonden jullie nou leuk? En willen jullie nog meer zien van Bijstad? Wil je dat de universiteit nog groter wordt? Doe dan een blauw duimpje omhoog. Laat even in de reacties weten wat je van Bijstad vindt. En wat we nog meer moeten bouwen, misschien. Van, bouw een windmolen of zoiets. Zo'n Hollandse windmolen. Of bouw iets anders leuks. Laat het weten. En dan zie ik jullie de volgende keer terug bij SimCity.